Welcome, Ophiuchus. All right, Ophiuchus, the month of Augustus bring Yuli positive energies. Word for TikTok, that the eerste week is so it says you will op je eentje. Okay, maakt niet uit. Eerste week is een vuurweek. Jullie zijn on the frequency of 8, 9 en 10. Eerste week is energy van 5, 7, omdat het is de energy van de Leo season. So wees voorzichtig. What we have also is that in the tweede week there is some form of trickery. Mensen in de tweede week now recognize that a weeskal-vrouw have gelegen en bedrieger. Mensen recognize that a weeskal-vrouw have zich trick. A weeskal-vrouw have heel veel geld van een corporation institution genomen onder de naam van een Stenbock person en die have deze person gepakt. Now, a belastingman or a techniesman gaat recognize that a weeskalvrouw in een alkalan have gelegen en bedriegen. Er is een groep in het buitenland dat wordt gepakt, heeft mee te maken met Elia en zijn vrouw, dat is een tweeling. Een weeskalvrouw dat gaf aan Leo en zijn vrouw documentatie en informatie van de Nederlandse. En een scorpion dat is gepakt en geeft op de rest van de mensen. Instinct, luister naar je instinct, omdat je instinct is juist in de derde week. Vierde week is een week van guilt, waar de guilt is verdriet voor een tweeling, verdriet voor een boodschappevrouw, verdriet voor een maakvrouw en verdriet voor een visvrouw. Die zijn verdrietig over de situatie, omdat ze is nou gepakt en recognize wat is gebeurd. Overheid is nou op zoek naar heel veel geld. Die recognize dat een rammelie of boodschappen uit heel veel geld genomen aan de volste benodigdheid. Ze is op zoek naar heel veel geld wat een ram en zijn vrouw of een ram en zijn partner heeft genomen. Mensen now recognize that some sort of a documentatie, informatie dat Leo gedragen is niet voor Leo en zijn partner. Leo en een tweeling sprak de waarheid niet en verbruik iemand anders documentatie en informatie om in Nederlands terecht te komen. Mensen recognize dat deze mensen zijn niet de juiste mensen. Een eind is eer voor een Ram-koppel en een Leo-koppel. That mensen recognize that a Ram couple and a Leo couple create some sort of an illusion and jullie Ophiuchus bring it tot een eind. Good news voor jullie Ophiuchus, een nieuw start naar je financial stability. En als jullie Ophiuchus kinderen wil naar school en je wil een nieuwe start, kleden voor de kinderen, het gaat je lukken, oké? Je krijgt de geld. Geld dat je moet, kindergeld dat je moet krijgen, ja, dit niet krijgen, het wordt uitbetalen voor jullie Ophiuchus. And this here, within a corporation institution, mensen recognize dat een maakman gebruiken Nederlands om buitenlanders te oplichten heel veel geld. Nou, deze maakman corporation institution is verbruiken om een tweeling en een Leo en een weeskalvrouw om Nederlands te oplichten. Heel veel geld. Deze persoon heeft die mensen geholpen en mensen zijn corporation word behindigd. Mensen recognize hoeveel een buitenlanders weeskalvrouw of een weeskalvrouw heeft opgelicht. Een belastingman nou recognize dat deze weeskalvrouw heeft hem getricked. And have him under some sort of a control. The end is here for a weeskalvrouw. They recognize that deze weeskalvrouw have defraud heel veel geld en had data en informatie van een Stenbock en was oplicht als Stenbock. Verdriet voor je partner, misschien je partner, dat is een tweelingvrouw. Verdriet voor een tweelingvrouw, omdat deze tweelingvrouw recognize dat zijn leven is nou kapot. Vanwege dat deze tweelingvrouw is connected met some sort of oneerlijke mensen. En sommige van jullie behind ook some sort of relatie met een tweelingvrouw. Omdat je recognize dat deze tweelingvrouw heb je
goed gespeeld. Oké. Een weeskal verdriet voor een weeskalman. Deze weeskalman is zoiets als een tax of een belastingman. Deze weeskalman had buitenlandse mensen documentatie geregeld en helpt buitenlandse mensen heel veel geld op te lichten. En gaf een kreef en een weeskal heel veel geld. Waar deze mensen moeten geen geld, omdat die hebben niks mee te maken met Nederlands. Die zitten liggen en bedrukken. Deze zijn buitenlandse mensen. Een weeskal mensen worden ontslagen. Mensen in authority gaat nou recognize dat deze weeskal person is connected met deze zakenman en zijn corporation. En helpt de zakenman en corporation, omdat daar is een onderzoek waar mensen gaan denken, deze mensen wonen in dat land en ze spraken Nederlands niet. Hoe deze mensen kunnen zo far onder mensen geld kunnen krijgen als daar is niet een Nederlandse die daar, of iemand dat sprak Nederlands daarna, dat deed dat, oké? Heel veel emotions, omdat de overheid institution recognize hoeveel geld ze is nou opgelegd door buitenlandse mensen en hoe mensen dat sprak Nederlands helpt deze mensen om heel veel geld van de belasting, de kas van onze land, om de mensen in het buitenlands te krijgen. Mensen now recognize that a Crave family is a fraud. Mensen now recognize that a Crave and as a partner have heel veel mensen opgelicht. Een tweeling is nou verdrietig over de relatie van hem en zijn Crave-vrouw, omdat een tweeling nou recognize dat zijn vrouw family is a fraud en komt van some sort of a criminal background. Mensen nou recognize dat een scorpion in de verleden access data en informatie en gaf het aan een weeskalman. Een weeskalman is nou kapot omdat deze weeskalman geeft het aan een Crave en een weeskalvrouw. En nou een scorpion begint te praten en vertelt precies dat een weeskalman is hier achter en hebben ze verbruiken. Deze situatie is dat een Crave nou recognize en een scorpion recognize. Daar is geen nieuw start. Een weeskalvrouw nou recognize Jezus Christus. Die mensen hebben mij hierin gebracht. Maar een weeskalvrouw recognize, oh my God. Waarom heb ik deze richting ingestapt? Oké. Dus geen nieuwe start voor een visperson. De visperson en een weeskalman heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Het is nou buiten gekomen. Dat is de eind voor een weeskalman in een corporation institution. Omdat een overheid instelling gaat recognize dat documentatie en informatie dat een Crave en een weeskal hebben. Een weeskalman is degene dat access de documentatie en informatie en gaf het aan deze buitenlanders mensen. En de data en informatie is voor een standbook person dat woont in Nederland. Dus dit is een situatie waar de huge corporation gaat deze man ontslagen on direct voet. Die zit data en informatie, communicatie van deze person om te bekijken en recognize. Oh my God, het is niet sinds gisteren. Dit is niet de ene geval. Deze man zat dus al lang, jaren te doen. Omdat deze man is connected to some sort of international criminal organisatie dat gebruikt hem om documentatie en vergunning voor buitenland mensen te krijgen. En is hier voor een weeskalvrouw die nou recognize hoe een weeskalvrouw had heel veel geld opgelicht aan de valse benodigheid door de verbruik van een standbook person data en informatie. Emotie omdat mensen in authority recognize dat is iets dat moeten het gezien eerder. En het is zoiets als nou, ze hebben gewoon verdriet. Dat is zo lang gegaan. Zoveel mensen deze man gebruiken. Corporation institution. En hier, een corporation institution is zo verdrietig over wat deze weeskalman heeft gedaan. Omdat die moest nou terug gaan kijken hoeveel mensen is onterecht behandeld en ze data en informatie verbruikt door anderen.
En het is een situatie waar chaos en een scorpion gaat echt vertellen dat deze wezenlijke man is degene die heeft zich geholpen in de documentatie en informatie. Omdat, dames en heren, alles in Nederlands, je kan best wel Turks, Moroccan en whatever taal gaan iets lezen, maar de original taal is Nederlands. En het problematische situatie is dat buitenlanders dat niet in Nederlands hebben gewoond, hebben documentatie en kunnen geld en inkomensbelasting. Iemand in Nederlands dat leest de dingen, moet achter de tranen, dat geeft deze mensen deze informatie. Er is geen andere manier, omdat het is niet Engels. Oké, en de meer Engelse mensen is niet echt bekend met andere taal. En er is niet veel mensen dat spraken. Ik denk 45% van de wereld is één persoon dat sprak 6 of 4 taal. Oké. Dus het moet iemand die sprak Nederlands helpen deze mensen. Dus het is nou een huge onderzoek. En dit is wat ik zei tegen jullie. Ik heb 2,5 jaar dat ik had mijn leven. Omdat wanneer ze recognize dat hey, ik ga niet stoppen vanwege doordat je access mijn familieinformatie, mijn data en mijn informatie. En ze beginnen dat ze wil mijn leven beroven, omdat ik kom achter dat daar is een shadow. En we noemen het een schaduw operation. Dus met alles wat is normaal, wat je ziet, daar is een schaduw achter het. En dit is wat ik zei tegen jullie. Het is niet de government institution organization that created this chaos. Het is de mensen that work in this institution. Dus een bedrijf kan niet een slecht naam hebben. Het is de medewerker of het bedrijf. Oké? Dus ik hoop dat dit helpt jullie een beetje. Ik ga zeggen namaste. Ik spreek jullie in de week. Namaste.